Demonteer het zadel en de kapper, zodat je bij het luchtfilter kan. Verwijder het oude luchtfilter en vervang deze voor een nieuwe. Deze kun je reinigen en hierdoor hergebruiken. Dit doen we met een reinigingsset. Hierna plaats je alle kappen terug, het zadel kan er weer op en je bent klaar met dit werk.